Danke por estar conosco un día más de mi programa Al Caso, deseando un feliz semana. Me quero extender uma invitação para a seguinte hora, que nós vamos tratar um tema que seguro a conhecer e estava tratar de grande suspenso ano passado, não somente no destino, na onde coisa que toma lugar, mas aqui na Aruba nós estava no meio de huelga de hamburger, que seguro entre a área de Caribe e seguro Holanda também estava pendente de acontecimento que estava tomando lugar no nosso país. Nós também estamos tratando seguro uma pessoa, meu invitado de AVE, a voar o seguinte dia, do vuelo MH17 de Malaysian Airlines, o seguinte dia. Ela perde quantidade de colegas, fotógrafos, que estavam viajando o dia e o qual o avião cai e, lamentavelmente, tur a perda vida. Nós também temos 3 segmentos, nós também tratamos o tema de viagem aqui para Burma e também nas 2 partes, nós também tratamos Caribe, um player novo, muito importante, Cuba. Que isso aqui também está significado para nós também está compartilhando isso aqui também como invitado. E de 3 partes também trata a trobe para o que está expertício de meu invitado, que trata de marketing. Eu com prazer me introduzir meu amigo, o programa também está na holandês, Frank Bonset, lecturer Marketing and Management de Higher Education. Frank, hartelijk bedankt om nogmaals in het programma dat we samen een programma kunnen maken. En bedankt dat je met ons vandaag bent. Ik kom altijd heel graag in het programma bij de man die van banden weet. Maar vandaag praten we wel over iets anders. En ik kreeg een telefoontje van je en je hebt me verteld dat je de volgende dag ging vliegen op de MH17 van de Malaysian Airlines. Voor ons was het een stuk nieuws, dat misschien, we vonden het erg momenteel, maar dan ga je door met je leven. Maar al de mensen die rondom de slachtoffers zijn, en ik begrijp dat jij een paar vrienden, die zijn overleden precies in deze vlucht van de MH17. Vertel eventjes, het was een vlucht naar Burma, je bent gevlogen naar Burma. Yes. Nee, er is een rechtstreekse vlucht en die wordt gemaakt door de KLM in samenwerking met Malaysian Airlines. En die gaat van Amsterdam naar Kuala Lumpur. En dat was de MH17 op 17 juli. En ik had dezelfde vlucht, ook de MH17, op 18 juli. Dus een dag later. Ja. Dus we hebben natuurlijk wel alle moeilijkheden die op Schiphol waren, hebben we ondervonden. Ik ben nog geïnterviewd door de NOS, door het NOS-journaal, waarom ik nou met deze vlucht meeging. Maar ja, weet je, de kans dat het een tweede keer gebeurt is natuurlijk niet zo groot. En alles was betaald en ik had afspraken daar. En het is natuurlijk heel erg wat er gebeurd is. En ja, het was gewoon mijn tijd niet. Dus verder met je leven. Ik had gedacht dat er heel weinig mensen aan boord zouden zitten van die vlucht op de 18e. Maar tot mijn grote verbazing was hij overvol. En we hebben natuurlijk gekeken waar die heen vloog. En hij vloog dus niet over de Oekraïne dit keer, maar je raadt het nooit. We vlogen nu over Syrië. Dus het is een ongelooflijke geschiedenis. En wat natuurlijk schandalig is dat er tot op dit moment nog niet duidelijk is wat er gebeurd is. We zijn nu bijna 7 maanden bezig om dat te onderzoeken, maar een schuldige is nog niet aangewezen. Je bent ook fotograaf en dat gaan we ook vandaag zien. Een paar mooie shots die je genomen hebt op je bestemming waar je ging. Ja. Maar er waren ook een paar collega's van je die waren gestorven in deze vlucht. Die waren op de MH17 op 17 juli en die werden ingedeeld in een groep die naar Bali ging en ook door naar Australië. En het is een kleine groep, maar heel erg verschrikkelijk. Maar ja, ik kon niet anders dan verder leven. Je ging naar Kuala Lumpur. Als fotograaf en het verleden programma, hadden we een paar hele mooie shots van je gezien. En ik zou graag dat je met ons een beetje... Eerst moet je ons in het map zetten waar Kuala Lumpur ligt namelijk. Nou, Kuala Lumpur ligt in Maleisië. Ja. En Maleisië is een soort schiereiland, zo moet je dat zien. En de vlucht van Kuala Lumpur naar Yangon, en Yangon is niet de hoofdstad, maar wel de meest economische stad
van Myanmar, zoals het tegenwoordig heet. Dat is ongeveer 1,5 uur. Dus het was precies in de tijd dat de moesson daar was. Dus dat betekent dus de hele dag geregen. En dat was wel even moeilijk en even wennen. Maar ja, de hoofdstad heet Naypyidaw. En dat betekent koningszetel. En die hoofdstad hebben ze verplaatst naar het midden van het eiland, omdat ze bang waren voor die guerrilla. Voor de guerrilla, dat was één, maar ook voor drugsmokkel en voor buitenlandse interventie, omdat Yangon aan het water ligt. En dus wat makkelijker van buitenaf. Vind je dat je misschien in een andere wereld aankomt wanneer je zo in die streek bent? Want meestal met Engels kan je niet omgaan. Nederlands praten we niet eens en pak je mes, dat laten we voor gisteren. Nee. Maar nee. Het is een totaal andere wereld en je hebt er geen idee van hoe die mensen daar leven. Maar ze zijn gelukkig. Het is een boeddhisme, er zijn 227 gedragsregels. Het celibaat, afzien van genot, niet slapen in een bed, 1 maaltijd per dag voor 12 uur, geen geldbezit. Je mag alleen in je bezit hebben als monnik 3 lappen stof. Voor de pij een scheermes, een bedelnap om mee te bedelen, een naald, een riem en een waterzeef. En de gedachte is, wees de ander. Doe niet wil. Doe die dingen die een ander niet van je verwacht, doe die niet als ze vervelend zijn. Dus alles is gebaseerd op het boeddhisme. En dat is wel een heel mooi, prettig geloof. Er wordt ook niet gestolen. Mensen zijn uitermate vriendelijk. En ja, het is een mooi land. Het heeft een geluksgetal van 8. In Burma heb je ook 8 dagen. De woensdag is doormidden gedeeld. Woensdagmorgen, in de ochtend, de eerste 12 uur, was Boeddha geboren. Dus toen hebben ze gedacht van nou, daar plakken we nog maar een 8e nieuwe dag aan vast. Geboorte is belangrijk daar, astrologie is belangrijk. Ze hebben het ook over 8 windstreken. Elke pagode, zo'n mooi opofferingstempel, heeft 8 paviljoens. En ja, het is een geweldige vorm. En je zegt de hele dag Mingalaba. Dat betekent goeiedag, goedemiddag, goedenavond, dank u wel, tot ziens, tot nooit. Dat betekent eigenlijk alles. Dus als je dat een paar keer zegt, dan word je vriendelijk behandeld. Hangt af van die body language misschien dat je dit zegt. Nou, ik heb altijd een boekje bij me, er staan 1600 foto's in. Dus als je er niet uitkomt, kan je aanwijzen wat je wil. Bijvoorbeeld naar het toilet, of waar is de uitgang, of is hier ook een krant te koop. Dat kan je zien op plaatjes, dus dat is altijd wel heel erg makkelijk. En de mensen zijn erg vriendelijk en behulpzaam. En ze willen altijd bij de buitenlander zijn, want je bent natuurlijk een grote vent, of je bent groot daar. Ja. En zij zijn klein, maar ze willen het helemaal naar je zin maken. Wat een lieve mensen. Hoeveel dagen was je daar namelijk? Ik ben totaal, heb ik een rondreis gemaakt van 30 dagen. Dus zeg maar vanaf het Yangon tot helemaal aan het noorden, waar de guerrilla's werken. Maar het land wordt omgeven dus aan de oostkant door Thailand. Dan krijg je Laos wat daarboven ligt. Mm-hmm. Dan krijg je China. En als je dan naar het westen gaat, kom je India tegen. En aan de onderkant kom je ook nog een keer Bangladesh, het oude Bengalen tegen. Dus het wordt eigenlijk ingesloten door zo verschrikkelijk veel landen. En die hebben allemaal hun eigen cultuur meegebracht. En je kan ook alle soorten fijne dingen kan je eten. Er is geen menukaart, want je vraagt wat het dagvoedsel is. En dat wordt geserveerd. Ja, het is misschien wel leuk om te vertellen dat het is natuurlijk een heel erg straf regime geweest. Heel veel moorden gepleegd. Aung San Suu Kyi, zij was een van de leidsters. Zij is te vergelijken met de Mandela en de Gandhi. Okay. En zij heeft de Nobelprijs in 1991 gewonnen voor de vrede. Zij is daar bijzonder populair, maar ze wordt door die militaire junta natuurlijk daar enorm tegengewerkt. Ja, ze heeft een huisarrest namelijk. Ja, en 19 jaar. Ja. Dan moet je je voorstellen dat je 19 jaar thuis zit. Correct. Voor sommige mensen zou dat wel fijn zijn. Ja, dat is waar. Ik weet dat je een paar mooie shots voor ons vandaag gaan we van genieten. Maar als je een paar woorden met een paar zinnen een omschrijving moet geven van dat land, welke woorden zou je kiezen? In ontwikkeling, leergierig, boeddhistische hegemonie, liefdevol, begripvol. Ze willen graag horen en laten zien wie ze zijn.
Misschien wel even leuk, Oetant bijvoorbeeld was een Burmees. En ja, iedereen heeft echt schoon genoeg van het militaire regime daar. En dat wordt ook uitgejouwd. En als die dame Koei ergens komt, dan ontstaan er gewoon rijen van honderdduizenden mensen die haar begroeten. Ze zit trouwens nu in 2012 zit ze in het parlement. Dus dat is mooi. En de nieuwe verkiezingen die worden gehouden straks in november 2015. En dat is heel belangrijk voor het land wat er dan gaat gebeuren. Want zij is getrouwd geweest met een Engelse arts. En zij heeft dus 2 paspoorten. Dus de militaire junta heeft gezegd, nou ja, iemand met dubbele paspoort, die kan geen president worden. Dus ze zal eerst dus de Engelse paspoort in moeten leveren, voordat ze dus aangenomen zou kunnen worden in het kabinet. Het vorige programma, Frank, had ook gesproken over je wereldreis. Ja. Met Amerika, Cruise Line America, hoe heet die? Holland American Line. Holland American Line. Maar toen je daar ging, was er geweld toch? Hadden we een paar foto's ingezien van het geweld die Nee, want omdat ik heel veel, zeg maar 120 tot 125 landen bezocht heb met de Holland America Line, kwam ik nooit verder in die aparte landen, zoals Laos. Ja. Die liggen dus niet direct voor het opschepen en voor de cruiseschepen ter beschikking. Dus ik neem, als ik echt op reis ga en ik wil iets moois maken. En dat was de motivering? Dat was mijn motivering om deze reis te maken. Ja, en ik wil volgend jaar, ik heb geboekt voor Noord-Korea. En ze willen me geen fotografenvergunning geven. Dus daar ben ik nog ongelooflijk op aan het zoekbatten. Want ja, als ik geen foto's mag maken, dan houdt het op een gegeven moment op. Ja. Ga je ook met koffersdragers of zo? Nee, waar je mee? Nos quero mostrar algum dia portret di Frank, dus nós te pedi aparecer rond para começar a mostrar diferente portretten. En Frank, dan kan je ons eventjes uitleggen van deze mooie foto's. Ja. Ja, dat is een typisch voorbeeld van een monnik in Yangon, in de hoofdstad. En die zit op bij de Swedagon Paya pelgrimsoord. Daar komen mensen met bloemetjes aan, daar komen ze met allerlei offertjes komen ze aan. Met eten, met soep, whatever. En dit is iemand die helemaal in zichzelf gekeerd is. En deze monniken die gaan tot het nirvana, tot het uiterste wat bereikt kan worden in het boeddhisme. Dat zijn ook mensen die dus van zichzelf van de grond af kunnen tillen. Ja. Dat is werkelijk ongelooflijk. Als je dat bereikt hebt, het nirvana. Het is niet alleen een band, een muziekband, maar het is ook de eindvorm wat je kan bereiken. In dat is levitatie. Ja. Ja, inderdaad. Ja, een grapje. Dit was in Popa. Dat is een berg. Dat is een goede shot. Ja, dat is net, dat komt toevallig, de wind komt eronder. En het aapje kijkt verbaasd, niet wetende wat wij denken. Maar ik vond het een grappige foto. Ja, dat is zoals het is. Houten wielen, kinderen die zich vervoeren met ossenwagens, mensen die zich vervoeren met ossen. Alles wordt nog met de hand gedaan, ook het ploegen. En ja, je ziet, in plaats van de kinderwagen is dit een vervoermiddel. Ja, er zijn nog 800 olifanten die in het noordoosten leven. Die zijn vrij, die heb ik niet bezocht. Dit was een soort voederplaats waar deze beesten die gehandicapt waren of aangeschoten waren, werden verzorgd. En het was wel even leuk. Zij worden 's avonds losgelaten. Dit is heel belangrijk, het onderste gedeelte, dat is de taal. Daar is geen touw aan vast te knopen. Er zijn 100 talen worden er gesproken in Burma. Maar dit is dus het officiële Burmees. Dat gaat met rondjes en met F'jes en met S'jes. En zo wordt de taal geschreven. Er is geen touw aan vast te knopen. Dit is een Photoshop die ik gemaakt heb van het Inleemeer. Daar kom ik straks nog op terug, want het is een van de mooiste ervaringen om dat te gaan zien. Dat is een man die... dit zijn de vrouwen die met stenen... Ja, sommige vrouwen moeten heel hard werken. Dus deze stenen, zo worden de stenen vervoerd als blijk voor waardering voor een pagode bijvoorbeeld, voor het boeddhisme. Ja, en dit is het jongetje, ja, Jantje lacht en Jantje huilt. Nou, hij huilt toevallig, maar ik vond het wel heel erg leuk om die foto erbij te doen. Dit zijn de aapjes, ook in Popoa.
Ja, zo word je dus meegedreven met vrienden op de rivier. En zo worden handelswaren van het schip overgedragen aan de kades. Dit was een bezoek aan een grot waar 4000 boeddha's waren. En dit vond ik de mooiste kleuren. Dit is Bagan. Wow. Bagan is een plaats, ook een missieoord, waar 2794 gebouwen staan, die allemaal zijn opgebouwd door koningen, die iedere keer groter en nog groter wilden. Vaak zie je ook ballonvaarten daar gehouden. Dit is een pagode. Het verschil tussen een tempel en een pagode is een beetje, een tempel kan je erin, om een pagode kan je alleen heen lopen, maar het is een aardig schot. Dat is die man weer die met zijn peddeltje op de steun zoekt en een soort trechtervormig net heeft, waarbij hij de vissen in het zwarte water, die wij niet kunnen zien, kan vangen. Want hij gooit ze over ze heen en hij haalt ze op. Dit is dezelfde foto, maar dan van de andere kant genomen. Je ziet, dat zijn de beenroeiers. Dat zijn mensen die, dat is ongelooflijk, dat heb ik helemaal bestudeerd. Ja, dat zouden wij nooit kunnen. Op één been blijf je staan terwijl het andere dus roeit. Met je enkels slinger je als het ware om je roeispaan heen en zo vervoer je je. Het is een hele bijzondere manier van roeien. Ik heb het nooit in de wereld gezien. Ik vond het fantastisch. Dat zijn de woningen aan het Inleemer. Vaak zijn er zilversmeden of wordt er een soort zijde wordt er gesponnen. Er zijn ook botenbouwers die daar zijn. Dit is ook meer om de toeristen te trekken en wat centjes te verdienen. Dat is de plaats in het Inlemer. En dat is een plaats die heet Tang To Kiang. Dat is de markt. En die komen 1 keer per week bij elkaar en er wordt alles verhandeld. Met, jongetjes die hun visjes gevangen hebben, ouderen die een vis gevangen hebben. Kippen, alles wordt daar vervoerd en wordt dan verder verdeeld over alle plaatsen die aan dat Inlemer voorkomen. Daar heb je hem weer. Zo zie je dus precies aan die voet hoe hij die spaan omkleedt en dat hij daar zoveel kracht mee kan zetten. Ik vond het verbazingwekkend. Een jonge monnik met een katje en hij leest. Een vrouwtje met een sigaar. Dus het wordt geen tabak, maar een ander soort stof wordt daar verbouwd, waarbij de mannen en de vrouwen soms sigaren roken. Ja, dan heb je een olifantenplantage, daar mochten we mee om te kijken hoe die beesten daar gewassen werden. Dat was wel een belevenis. En je ziet eigenlijk ook hier de armoede, je ziet in de verte zie je de pagode, je ziet die man gewoon staan op een soort, ja, een houtwerk met wat punten, waardoor de grond opnieuw bouwrijp gemaakt moet worden. Dat moet 3 keer achter elkaar gebeuren voordat ze er iets nieuws kunnen planten. Maar je ziet hoe primitief het is. Dat is weer Bagan, met al zijn officiële pagodes. Vooral 's avonds is het heel mooi met de zonsondergang. Ja, ik heb een oude vandaag het huis bezocht. Nou ja, ik geloof niet dat er echte hongersnood heb ik daar niet gezien. Maar je ziet wel dat deze mensen dus met een lapje en een onderbroek en dingen het niet zo goed hebben als wij hier. En zeker niet in Nederland. Dit is bijvoorbeeld ook een hele rare vorm. Hier hebben ze een of andere elektrische beweging neergezet voor een prachtige pagode. Ze hebben geen idee wat schoonheid betekent. En hij is daar geplant, dus dan moest hij daar maar komen. Dus, dit is Tanakan. Dat is een schors waarbij het poeder vochtig gemaakt kan worden en waarbij je hele mooie gezichten kan maken. Wordt zowel door mannen als door vrouwen gebruikt. Het is een schoonheidsideaal en het is ook nog tegen de zon. Dit is een plaatje van een plantage, een bananenplantage. Ook alles gaat nog met de ossekar. Nou ja, en je ziet, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Waar je ook komt in de wereld, oorlog of geen oorlog, lachen blijf je doen. Dat is nog even een plaatje over die markt, dat iedereen weg is. Dit is een rij van monniken die elke dag staat opgesteld om te kunnen eten. Het eten wordt gegeven door de bewoners van de stad. Ze hebben een kommetje bij zich en ze staan in de rij. Dit is een vrouwtje uit Bangladesh, het oude Bengalen, die met ons in de trein meereed. Er zitten geen ruiten in, niets, alles is open lucht. En als er een koe of een beest rondgaat, dan stopt de trein. Dan moet het beest eerst verjaagd worden. Het duurt allemaal allemachtig lang. Maar het is wel een belevenis om een keertje mee te maken in zo'n trein tussen de koeien. Dit is in 1901
gemaakt viaduct. Het heet Goktijk. En als je daar overheen rijdt, heb je het gevoel dat je echt meteen naar beneden stort. Want alles rammelt. En het is een ongelofelijke diepte. En ik was toch blij dat ik deze foto kon maken. Ja, een lief meisje. Waarschijnlijk ook wel heel jong met jong. Jong met jong. Maar ik vond het de moeite waard om het even te fotograferen. Ja, leuk. Help, betekent het eigenlijk. Hè? Help ons. Dat is een foto van een specerijenvrouwtje, ook op een markt. Kruiden vooral. Kruiden en vooral de kleuren, dat rood en dat oranje doen het erg goed. Dat zijn nonnetjes. En die nonnetjes die worden opgeleid. Die worden vaak uit arme gezinnen gehaald en worden dan opgeleid en leren daar schrijven. En als ze dan zo'n 17, 18 jaar zijn, wanneer ze fysiek wat sterker zijn, dan worden ze teruggezonden naar hun geboortedorp om daar te helpen met de landbouw. En dat zijn 4 schattige meisjes. Iedereen is kaal, want dan krijg je ook geen ongedierte op je hoofd. En zo kan je ook herkennen wat nonnen en wat monniken zijn. Ja, dit vond ik een meisje, dat zat tegenover mij in de trein. En ja, met hele lange nagels. Dus ik vond haar wel een beetje Europees uitzien. Maar dit is zo'n pagode. Je ziet de vrouwtjes ook allemaal op nummer werken. Hè? Je ziet ze naast elkaar, dat ze dus daar hebben ze het gras of de rijst er al uitgehaald. Daar stoppen ze het opnieuw erin. En ja, een mooie kleurrijke foto met een blauw tegen dat groen. Ja, hier proberen ze wat bloemen te verkopen. En het geld wat daar mee omgaat, de kiat, dat is bankpapier van hun. Zij kennen geen munten. Want het produceren van een munt is duurder dan de waarde die het aangeeft. Dus dat is heel apart. Dit is de eetzaal. Je kan overal in. Als je maar een beetje doorzet, kan je overal in. En dan krijg je een ei, of je krijgt een stukje vlees, of je krijgt wat heerlijke rijst. Iedereen is heel rustig en kalm. En 1 keer per dag. Je mag 1 keer per dag. Zo sta je dus in de rij voor je dagelijkse maaltijd. En hier was wel leuk, want hier werden 2 honden die werden kwaad op elkaar. En wat een boeddhist eigenlijk nooit mag doen, hij mag geen dierenmishandeling toepassen. Want ook dieren hebben een speciale betekenis in het Boeddha-geloof. Maar dit keer was het mis. Dit is een meisje bij de Swedagonpaya pelgrims. En je ziet ook met de Tanaka al op het gezicht, zit ook helemaal in het geloof. No. Bueno, se espera de vos poder disfrutar, en verdad, manera, a mí personalmente te disfrutar siempre de fotografía die Frank Bonset. Mooie foto's, Frank. Deze groep foto's zijn echt die samenstelling van die kleuren. Dat je precies die blauwe krijgt achter het groene met het water. Verschrikkelijk mooi, heel mooi foto's. Het is een kwestie van heel veel foto's maken. Veel foto's maken. Dat is zo. Ik heb wel 1000 gemaakt, hè? Ja. Dat zijn er misschien 30 of 40 die eruit gekomen zijn. Van de 1000. Van de 1000. Televidentes del programa El Caso, entrevistando Frank Bonset, lecturer Marketing and Management de Higher Education. Siguiente segmento nos trata Cuba, un player nuevo del Caribe para turismo. Nos nota experto. E mi te quer ninguém gente sabe realmente com e que também acaba ou com e também o que efeito e também tem para o resto do mercado. Nós também trata um tiki para brainstorm e nós pedimos para botar conosco no seguinte segmento. Se está, não vai ler, nós também nessa hora. Nós seguimos pues com o seguinte segmento, aqui de 2 segmentos do programa Al Caso. E nós também começamos agora com um tiki de nosso turismo. Nós estamos mirando Amigo de Aruba, dia 20 de januari, saca seu artikel de portada de Courant. Forse toerismegroei in de afgelopen 5 jaar. Het aantal jaarlijkse verblijfstoeristen is van 2009 tot 2014 met meer dan 200.000 naar 1.072.000 gegroeid. Que men, nós estamos mirando com subida serio, quase 20%. Visando também het aantal cruise-toeristen dat Aruba aandoet, is ook gegroeid naar een kandidaat que não está mencionar. Nós temos visto, sin embargo, año aqui para turismo cruzeiro. Nós conhecemos uma caída de 3,5%. Pero sim nós está visto que a cifra não está saindo diretamente
voor die oficina di governo e sempre nos quer hanya cifran di instancia independiente manera CBS. Onda ku nantambe portrese for di ángulo un conteo onda ku segura nos como pueblo por hanya segura cifran for di entidad neutral ku no tin conexión político la que nos pone así aquí. Pero interessante. Er komt een nieuwe speler bij in het Caribische gebied, Cuba. De markt gaat open, Verenigde Staten. Die heeft nu eindelijk, volgens mij dat was toch wel een plan van Obama van het begin, dat ze eigenlijk een beetje vrede met Cuba gingen aansluiten. En met het gevolg, namelijk dat ze samen een coöperatie hebben samen als landen, maar toerisme, die wordt de grote speler nu in deze hele zone. Wat denk je ervan, Frank? Ja, dat is zeker waar. Wel, belangrijk is om te weten dat het liedje Aruba, Jamaica, Cuba allemaal in één noemer werden gezongen. Maar je moet wel weten, als je in Havana het vliegtuig neemt en je gaat naar Holguín, dat is dus ten oosten, dan ben je 800 kilometer verder. En als je nou van Holguín naar Santiago de Cuba gaat, dan ben je nog een keer een half uur verder. Dus je zit 2 uur in het vliegtuig om van het ene punt naar het andere punt te komen. Zo groot zijn die afstanden. Mm-hmm. Vergeet niet, er wonen daar 22 miljoen mensen. En die hebben... En 60 mijl ver van Amerika. Ja, je kan het zien liggen. Je kan het zwemmen. Je zou het kunnen zwemmen. Vele mensen hebben dat gedaan, maar dat is niet aan te raden. Want er zijn er ook meer dan 30.000 verdronken. Hè. Mm-hmm. Dat moeten we natuurlijk niet vergeten. Maar het is een verandering en het is een grote verandering. Je houdt dat niet tegen. Je houdt het niet tegen. En ik denk zelf dat vooral ook voor de cruise-industrie een heel belangrijke poort wordt, het Havana. Want het is natuurlijk wel heel bijzonder. He, je hebt daar die oude auto's. Trouwens, er zitten geen Amerikaanse motoren meer in. Die zijn allemaal van de Hyundai. Hè? Ja. Want ze konden ze niet meer maken. Vele onderdelen werden nog met de hand gemaakt. Het is misschien wel even leuk om daar te zijn. En te zien hoe bijzonder het is. Maar het is natuurlijk ook wel vervelend dat je natuurlijk met een jerrycan met benzine aan de kant moet gaan staan om meegenomen te worden naar het volgende dorp. En vrachtwagens vol met mensen te zien waar je niet meer bij kan. Maar als we Cuba in het verleden eventjes gaan analyseren, dan zien we wel dat Cuba, dat was het patio van Amerika. Ja. Alle toerisme in het Caribisch gedeelte ging naar Cuba. Ja. En er zitten toch mooie gedachten van de mensen over hoe Cuba was toen de tijd. Cuba nu, toerisme, je krijgt een aandrijving gewoon van sekstoerisme. Ja. Alle Europese landen die gaan meestal de mannen alleen naar Cuba, die gaan nooit met hun familie. Nee. Maar ik ken een persoon wel, die ging naar Cuba voor projecten en hij zei dat hij niet meer gaat. Hij wil niet meer gaan, omdat eigenlijk hij kan niet recht lopen. Nee. Want het blik van de vrouwen, die zitten allemaal uit te nodigen om gewoon naar seks en misschien naar voor een stukje zeep. Pleasure. Voor een stukje zeep of een Coca-Colaatje. Dat is Cuba nu. Zo is het en heel erg is dat. Maar we kunnen toch niet afrekenen dat er een hele grote concurrent nu in de markt is. Ja, maar ik weet niet of het fijn is om iedere keer achtervolgd te worden door hordes vrouwen, achterna gezeten te worden, niet mee te kunnen met het openbaar vervoer. Ik noem mezelf bijvoorbeeld, ik was daar een jaar of 5 geleden. Ik was daar bij een hotel in Varadero en ik was met een vriend en we kwamen aan en we boekten een kamer. We werden naar de 5e etage gebracht en die man die ons bracht, die zei, kijk, dit is uw kamer, maar hiernaast is de dancing, de disco, die gaat om 4 uur open en tot morgen nacht 6 uur. Ik zei, ja, maar zeiden wij, die kamer willen we niet. Hij zei, dat kan ik regelen. Maar dat kost $10. Nou, dat hadden we graag ervoor over. Dus we betaalden die man $10, we gingen weer naar beneden, de bagage werd overgepakt en we kregen een andere kamer. Zitten we dezelfde avond aan de bar. Iedereen kreeg dus die kamer toegewezen. Als eerste natuurlijk. Ja. Dat waren dus ongeveer 60 tot 70 man, maal $10, was $700, wat natuurlijk prima verdeeld werd tussen het volk. Dus armoede maakt ook wel, ja. Hadden ze niet verteld dat er een probleem was met moskieten misschien? Nou, die vrouwen die zien er soms uit als moskieten. Maar ik geef aan, is dat leuk? Ik bedoel, dat je bij een ontbijtzaal komt en dat je denkt, dat lagen toch net 3 broodjes.
Oh, dat was een juffrouw die, van het buffet die dat snel even in de schotje stopte. Ik denk niet dat het echt leuk is. Ik denk dat we, als wij nu hier op Aruba ons best blijven doen met onze stralende glimlach en met het idee van jullie zijn van harte welkom hier, we zullen goed voor jullie zorgen, dit is een veilig land, we maken de stranden schoon, we houden het echt limpie. Nou, dan moet er nog heel wat gebeuren voordat Cuba zover is. Wat wel zo is, dat al 7 jaar geleden de grote hotelconcerns, zoals Hyatt en Holiday Inn, hebben daar hele grote stukken land via tussenpersonen kunnen kopen. Dus die zitten al op de beste plaatsen. Die hoeven alleen nog te bouwen. Die hebben een vooruitziende blik gehad natuurlijk. En toen Castro, Raúl, zoals Fidel geld nodig had, hebben deze jongens flink de pot gespekt. Maar een ander verhaal is natuurlijk, en daar maak ik me wel erg zorgen over. Maar Frank, zelfs zo hebben ze nu 2 miljoen gasten hebben ze binnen kunnen krijgen. Ja. Maar ja, En het potentieel, en ze hebben een hele groot potentieel om te groeien. Als we misschien hun buren eventjes analyseren, zie je bijvoorbeeld dat de Dominicaanse Republiek, die wil voor 2016 10 miljoen gasten binnenkrijgen. En zij hebben alles. Ze hebben 5 stars, ze hebben all-inclusive, ze hebben, noem maar op. Ja. Alle segmenten van het toerisme kunnen zij leveren. Ja, ze hebben een nieuw vliegveld. Alles is aanwezig om die mensen te ontvangen. Maar als je even buiten de paden gaat in de Dominicaanse Republiek, dan kom je op een vuilnisbelt. Het is allemaal even vies en smerig. Er is nog geen licht, er is nog geen water. Het is dat als je een all-inclusive hebt, dan is er natuurlijk helemaal niks aan de hand. Maar het nadeel van een all-inclusive is natuurlijk dat het geld niet in het land komt en blijft. Dat probleem hebben wij hier nu ook. Dat begint nu ook hier, ja. Nou, nee, het is al begonnen. Het is al begonnen. Ik was bij de Rio, daar zitten dan op een avond 1000 mensen te eten. Mm-hmm. Ja, die hadden natuurlijk in de stad in moeten gaan of die hadden verder moeten. Wij moeten uit gaan kijken, hier op Aruba, voor het all-inclusive. En dit is een vraag die ik niet wil missen. We hebben een hele ontwikkeling zien opspringen voor alle hotels. Dat is die hele constructie van alle restauranten en alles voor die hotels. Volgens mij was het bad business voor die hotels. Dat ze zoveel concurrenten voor hun deuren hebben gekregen. Ja. Want er was een stop om te bouwen voor 20 jaar lang. Ja. Denk je dat het misschien voor 20 miljard gestopt zou kunnen blijven? Want eigenlijk, volgens mij, hebben deze hotels nu naar all-inclusive verschoven. Precies door die concurrentie wat ze hebben voor hun deuren. Ja, dat is natuurlijk waar. Je moet natuurlijk de dingen doen Want die... all-inclusive is geen 5-sterren bestemming. Ze hebben toch wel 5-sterren bestemmingen voor all-inclusive. Maar grotendeels is het gewoon voor, massa. Nou, je betaalt veel geld. Ik bedoel, je betaalt bijvoorbeeld bij het gebeuren bij dat TUI, hoe heet het? Rio? Bij het Rio betaal je dus tussen de 520 en de 980 dollar per persoon. Dat moet je niet vergeten. Daar kan je wel wat voor leveren, hoor. Ja. Ik begrijp ook wel dat ze dat doen. Alleen, het zou verboden moeten worden. Je moet gewoon zeggen, joh, laat die mensen gaan. Je moet ze wel kunnen trekken, maar niet met een all-inclusive concept. Want je krijgt altijd ruzie met je vrouw, want om 10 uur ben je al aan het bier, want het kost niks. Mm-hmm. Je drinkt alle vodka cocktails die je maar hebt om 2 uur en je ligt in je bed te snurken en te slapen. Je gaat niet meer naar het strand, want je bent te moe. Het is een volledige misvatting van het begrip vakantie. En blijkt daar ook uit het all-inclusive, dat je bijvoorbeeld 1 dag maar met een autootje gaat rijden om eens te kijken wat er eigenlijk om je heen gebeurt. En ik begrijp ook niet dat de regering dit toelaat, want je ziet nou ook bijvoorbeeld bij Cerro Colorado, dat ze daar ook weer een all-inclusive willen bouwen. Ja, en hoe kan je nou San Nicolaas promoten? Hoe kan je ze promoten en zeggen we moeten daar een hele nieuwe binnenstad, we moeten helemaal zorgen dat het weer erbij komt. We gaan de olieraffinaderij, gaat waarschijnlijk niet meer open. Laten we daar een nieuw leven inblazen en dan geef je een goedkeuring aan een all-inclusive. Dat moet je niet doen. Moet je gewoon niet doen. Ik vind het heel jammer, maar we hebben namelijk het idee van de laatste 10, 15 jaren dat wij naar een 5-sterren toerisme zouden gaan mikken. Ja. En als we bijvoorbeeld voor die renaissance zien we alle mooie luxe businesses, zie je al deze winkels zijn hele mooie luxe winkels
die voor een bestemming van 5 sterren zijn. Maar toch zie ik dat eigenlijk die all-inclusive, volgens mij, ik weet niet als ze het kunnen stoppen, als dat gestopt kan worden. Maar er komt een grote speler nu in onze markt, in de toerismemarkt, Cuba. Die zit heel dicht bij Amerika. Onze gasten die komen grotendeels uit Amerika. Wat moeten wij doen, Frank? Zitten we goed bezig? We zien toch dat we forse toerismegroei in de afgelopen 5 jaar hebben. Ja. We hebben een hele goede minister voor toerisme, moet ik ook zeggen. Maar wat moeten we verder doen? Wat moeten wij verder doen als land? Eenmaal dat de motoren van deze grote concurrent aan zullen gaan. Wat moeten wij doen? Wij moeten onze cruisepassagiers die binnenkomen, dat zijn er nu 666.000, zeg maar 700.000, die moeten we heel vriendelijk behandelen. Want het blijkt dat de mensen die Aruba bezocht hebben, graag nog een keertje terugkomen. Dus de most repeated customers. Maar we hebben een daling dit jaar van 3,5. Dat komt er ergens anders door. Dat komt omdat we de wereldkampioenschappen hebben gehad in 2014. Correct. En daar waren schepen voor nodig om die mensen onderdak te bieden. Dus die zijn toen niet gekomen. En ik begrijp ook dat veel van die cruise ships maatschappijen, die gaan nu cruise maken in Azië. Waar de mensen, die tickets worden verkocht zonder dat ze een korting krijgen. Die betalen volle pond. Ja. En er zijn maar een beperkte aantal schepen. Die worden nu verschipt naar die kant op. Zeker waar. Ja, die maken een omgang. Je moet niet vergeten dat de Caribische markt, dus met landen als Barbados en Lucia, die zijn zo'n beetje verzadigd. Omdat bijna iedereen al een keer geweest is in deze contraien. Ook als je ergens in Amerika komt, zeggen ze, oh ja, dan weet je waar Aruba of Bonaire of Curaçao ligt. Mensen weten dat. Dus deze markt is al behoorlijk verzadigd. En je gaat de cruise niet 2 keer doen. Ja, dus ga je andere outlets zoeken. Daarom is Cuba daar een heel erg mooi voorbeeld van, van cruise toerisme. Maar ik zou zeggen, wij zeggen in de marketing, meten is weten. Je meet iets op en dan weet je het. Gissen is missen, dus je gist iets. Je denkt dat je het weet, maar dan mis je de boot. En gokken, dat je denkt, nou ik gok. Gokken betekent dokken, dan moet je betalen. Dus ga je verkeerd gokken, dan moet je uiteindelijk betalen. Een voorbeeld daarvan is natuurlijk de tram die we hier hebben. Het heeft zo verschrikkelijk veel geld gekost. Nee, niet alleen die tram. We hebben het ook over die hedging van die fuel oil nu. Dat was een hele mooie gok ook. Dat is waar. Dat gaat 2 jaren lang duren voordat we een beetje korting krijgen. Dat is waar, ja. Ongelooflijk. Die kant moeten we niet op. Nee, we gaan deze kant niet op. Maar we zien het toch dat onze bestemming, die blijft een mooie bestemming zijn. We hebben een goede organisatie bij ATA. We hebben toch een goede minister die flink bezig zit. Maar wat meer moeten we doen? Kwaliteit. Moeten wij naar school gaan, naar de kinderen, dat we het les gaan geven over het enige bedrijf, of eigenlijk industrie, die erover is hier op Aruba? Dat moeten we zeker doen. De kinderen moeten we daar heel duidelijk maken dat als je naar de EPB gaat, dat je dan toerisme kan studeren. En dat het heel belangrijk is dat ze weten wat ze doen. En als ze dat cola blikje vinden, dat ze dat in een prullenbak moeten doen. En dat je als je een stukje plastic ziet, dat je het oppakt. Want in de zee denken de schildpadden dat het een kwal is, dus ze eten het plastic. Wij moeten ons bewust worden van onze hele goede, beste situatie. Het is al heel sterk verbeterd, zeker vergeleken bij Curaçao en Bonaire. Maar we moeten ons realiseren en blijf die glimlach houden. En blijf aardig. En zorg dat je jezelf niet uit de markt prijst. Want je kan voor €2,50 kan je een biertje kopen in Curaçao. Maar hier kost het tegenwoordig $6. Ja, dat is een heel ander verhaal. En belachelijk. Daar wil ik niet heen, want ik heb een heel kritiek erop. Anyway, onze tijd is op. Nosotros estamos me te invitado para el siguiente segmento. Nós estamos por toch die wrap-up un tiki más. Pero lo que Frank te dice es verdad. Nós temos que analisar bom que nós trabalhamos assim no nosso país. Com a única indústria que nós temos, com o turismo, com essa aqui por sobreviver, seguro agora aqui com player assim importante, maneira Cuba, que está dentro agora aqui, para tomar parte do bolo existente. O bolo aqui não está bira mais grande, é para bira mais chiquito. Nós vamos tratar e no seguinte segmento nós vamos papi um tique de marketing aqui na Aruba, botar aí que tem Hopi Supermarket na Aruba, com tour por sobreviver. Ora nós estamos back, não vai ler. Nós estamos aqui het programma e we blijven gewoon doorpraten in de pauze.
Maar inderdaad, Frank, we willen toch eventjes afronden. Deze nieuwe speler die nu in de markt komt. De taart, die blijft precies hetzelfde. Misschien zelfs kleiner kan die worden. Maar je had enkele punten die heel belangrijk zijn. Dat we moeten echt glimlachen, service. Heb je ooit gehoord van die Gap-cultuur? Gap is namelijk een winkelketting in Amerika. En voordat ze open gaan, dagelijks, dan gaan die managers met al het personeel gaan heel plannen hoe ze het dag gaan veroveren. Dat gebeurt hier ook. Hè? En dat gebeurt, dat is de gap culture. Ja, maar dat is natuurlijk de motivatie die erachter zit. Want je moet Dat moeten we echt gaan motiveren. De cliënten zijn anders, maar het is elke dag natuurlijk hetzelfde verhaal en dezelfde keuken. Dus je moet zowel het personeel als iedereen die daarmee samenwerkt, die moet je natuurlijk bij de tijd houden. Inderdaad. Maar en dan hetzelfde als je bij zo'n volleybal of bij basketbal ziet dat die handen bij elkaar komen. En nou jongens, laat ze nu maar binnenkomen, weet je. Met je vriendelijkheid en met je wijnen en met je alles wat je kan leveren. En het is, wij moeten alleen zorgen dat we niet te duur worden, want dat begint er toch wel aardig op te lijken. Je ziet ook dat er in dat stukje staat dat we van 179 naar $219 per kamer zijn gegaan. Die REFPAR. Ja, maar dat is natuurlijk wel geweldig, als je dat voor elkaar kan krijgen. Maar je moet wel zorgen dat je door die 79%, dat je die vasthoudt, die beschikbaarheid. Hè? Dus je moet wel zorgen dat je natuurlijk zorgt dat je hotel vol blijft. Want anders dan, als je dan terugzakt naar Curaçao, naar 69, 65, dan loop je natuurlijk langzaam leeg. Als we Cuba eventjes analyseren, dan zien we toch dat die flink naar die massatoerisme zal gaan als eerste. En eigenlijk is zijn concurrent, de Dominicaanse Republiek, zou die eerste slachtoffer zijn, als ik hem zo kan noemen. Want ze willen graag een hele grote hap afnemen van die all-inclusive toerisme. Natuurlijk. Volgens mij heb ik gehoord dat er zijn nu al plannen voor 17 hotels. Ja, die gaan nu verbouwd worden, speciaal omdat die twee ambassades van Amerika en Cuba opengaan. Dus. Ja, maar wat zijn nu 17 hotels op 22 miljoen mensen die daar wonen en werken? Dat is helemaal niks. Het staat 50 jaar stil daar. Het duurt zeker 5 jaar voordat daar een pier gebouwd wordt om het eerste schip op te vangen. Het duurt 5 jaar. Of je moet het leuk vinden om met je backpack en met je duim omhoog langs de weg te staan en s'avonds in je hotelkamer je billen af te vegen met de kopierekening van degene die het laatst erin gezeten heeft. Want toiletpapier hebben ze ook niet. Het duurt zeker nog 4, 5 jaar voordat iemand er last van krijgt. Maar laten we dat voorop zetten. 5 jaar vliegen voorbij? Nee, vliegen voorbij. Dan even over de Dominicaanse Republiek. Die hebben dat natuurlijk wel geweldig gedaan. En met enorm veel Amerikaans kapitaal. Zijn de beste. Momenteel zijn ze de beste. Men vindt van wel. En dat komt natuurlijk ook door het walvistoerisme, hè, wat daar nu op komt. Hè. Mensen willen dus walvissen zien. Ze hebben daar prachtige golfbanen hebben ze gecreëerd. Het is redelijk goedkoop, omdat natuurlijk de Dominicanen ook niet erg veel geld verdienen. Dus de drank is redelijk goedkoop. Maar kom niet buiten de compound, want het is een vuilnisbelt. Het is een verschrikking. En ja, ik denk dat zij relatief het meeste last zullen krijgen. Maar wij, met ons Aruba, de mensen zijn zo blij. Als je in het vliegtuig zit, we doen het zo goed. We hebben dat magazine, als je bij de American Airlines naar binnen stapt, krijg je dat magazine wat er keurig netjes uitziet. En vergeet niet, die 5-sterrenwinkels, waar jij het nu net over had. Maar Frank, wij kunnen toch niet die positie nemen dat wij niet aangetast zullen worden. Nee. Dat gebeurt heel veel hier op Aruba. Nee, dat gebeurt niet. Nee. Dat gaat niet gebeuren. Nee. Dan moeten we wel zo denken dat het wel gebeurt. Precies. Wat moeten we eraan doen? Dat is het, dat we eigenlijk niet ervan gaan leiden. Ons niet uit de markt prijzen, de glimlach, de service blijven verlenen en vooral zorgen dat het schoon blijft. Je ziet nu dat de rotzooi opgeruimd wordt. Niet door Sally, aan het eind van het jaar. Terwijl zij dus straks geld gaan vragen, want bij mij zijn ze 2 weken niet geweest. Ook een lekker begin is dat. Dat je dan ook tegen een eco moet gaan vechten en dat je de laatste weken van het jaar gewoon niet opkomt dagen. Dat zijn natuurlijk hele domme fouten. Die mag je ook helemaal niet meer maken in de marketing. Maar ik zeg, ga zo door. En wat er heel belangrijk is, en daar heeft bijvoorbeeld Bonaire heel veel problemen mee, is het aantal vliegbewegingen. In het weekend komen er om de 7 minuten gewoon vliegtuigen vol met mensen aan. Ja, dat moeten we gewoon volhouden.
Die vliegbewegingen die wij maken, dat is natuurlijk fantastisch. En vooral uit allerlei staten waar we nog niet eerder toerisme vandaan hadden. Alleen, we hebben nu Incel Air, waar je altijd op moet wachten, die heeft nu 17 vliegtuigen. Ja? 17 hebben ze er nu. En ze zijn nog niet in staat, Rafael, nog niet in staat om een behoorlijke route Bonaire, Curaçao, Aruba te doen. Die zijn of te laat, of ze zijn er niet. Je hoort nooit wat. Ga nou eerst eens zorgen dat je je service verbetert op je eigen stek, op je eigen beweging. Maar ga niet naar Manaus of naar Maracaibo of weet ik veel wat allemaal. Of je moet er een vriendin hebben, zoals het vroeger bij Aruba gebeurde. Dan was de kwaliteit van de dames was dusdanig dat de directeur besloot om daar maar heen te vliegen. Nou, die tijd is over. Oké. Het volgende segment is het namelijk, je bent een expert in marketing, speciaal te doen met supermarkets. Ja. We hebben een hele mooie ontwikkeling hier op Aruba allemaal kunnen zien. We hebben een heleboel Chinese kleine supermarkets overal Aruba, waar je ook gaat kan je dat zien. En dan hebben we ook die grote strijd tussen Lingenssons, die werd net op tijd verkocht, heel mooi. Heel knap. Ja, heel knap. En dan heb je een heel belangrijke speler, die Superfood. Ja. Die kwam binnen, een goede spot, slechte parking. En dan hebben we een Kongking, die was goed in een tijd. En nu zien we dat het langzamer gaan, kleiner en kleiner wordt. Ja. Hoe zijn wij bezig met supermarkten? Dit is een oorlog. Wij zien wel een oorlog momenteel met de supermarkets. We hebben een groot deel van de toeristen die kopen in alle supermarkets. Speciaal voor die timesharing-industrie, maar niet alleen timesharing-industrie. Nu hebben we de Venezolanen die zelfs komen inkopen op voedsel die ze daar niet hebben. Nee. Dan is het slecht business voor ons. Uiteindelijk gaan de prijzen naar boven. Ik denk het niet. Okay. Ik denk dat de concurrentiestrijd tussen Jumbo, Superfood, en Albert Heijn, Lingenssons, die blijft bestaan. Albert Heijn dacht eventjes met zijn B-producten of met zijn naamproducten even Aruba te veroveren, zoals ze dat op Bonaire gedaan hebben. Maar daar waren nog weinig andere grote supermarkten. Die dachten even te kunnen winnen, dat is niet gebeurd. En je ziet nu ook dat Lingenssons weer teruggaat naar de Amerikaanse toeristen. Naar de IGA. Naar de IGA, dus wat u thuis heeft, dat kunnen wij u hier leveren. Maar ja goed, ook veel Amerikanen hebben de weg gevonden naar Jumbo. Maar ik heb toch gemerkt dat bij Lingenssons dat het weer gaat bloeien daar met die gasten. Want ik zag een tijd toen Superfood die openging, waar je heel lekker brood kan kopen. Maar dan zag je gewoon een immigratie. Ja, over en weer. En dan balanceren we weer. Maar dat is ook typisch met het Arubaanse volk. Dat wanneer iets nieuws is, dan wil iedereen gaan. Ja, en dan later is het genoeg en dan ga je weer terug. Dit is de beste van de wereld. Over een paar maanden ben ik terug. Ja. Zo. Hopelijk. Nou ja, weet je, kijk, Superfood heeft maar 260 parkeerplaatsen. En ik heb al in het begin gezegd dat het veel te weinig is. En zij konden toen een groot stuk terrein daarnaast kopen. Maar daar hadden ze geen geld voor over. En dat is uiteindelijk verkocht aan een Venezolaan. En die vraagt nu geloof ik 8 of 10 keer de prijs. En uiteindelijk denk ik dat ze moeten zwichten. Want, dat was een knappe Venezolaan. Dat was een hele knappe Venezolaan. Ja. Die zag zijn kans in het buitenland. Ja. En die gaat heel veel geld verdienen. Aan de andere kant is het natuurlijk vervelend, want je ziet ook dat die parkeerruimte daar... Nee, die parkeer die moet komen. Ja, dit natuurlijk. Maar je ziet ook dat er zijn te weinig parkeerplaatsen. Je hebt heel veel blikschade of schade met je karretjes en zo. Dat is niet prettig. Maar voor de rest is het natuurlijk een allemachtig prachtige winkel. Waar je alles kan kopen. En vergeet niet, Rafael, ze beginnen daar 's nachts om 4 uur met het aanleveren van die containers. En dat gaat meteen de winkel in. Hè. Dus om 4 uur 's nachts, als de mensen binnenkomen om 8 uur, half 9, dan staat alles helemaal vol. Ja. En dat gaat elke nacht om 4 uur beginnen. Dus het is een ongelofelijke inkoop die zij daar verrichten. Vraag je ook om een product, dat je zegt dat mis ik, dan ligt het over een week, want ze laten het ook nog een keertje invliegen. Het is een zeer goed georganiseerd bedrijf. En Ling is wat grappig om even te vertellen over de omgangsbaan, zoals wij dat noemen. Hij is altijd tegen de klok in, hè, bij een inderdaad. Je gaat altijd tegen de klok in. En waarom is dat? Omdat vrouwen, of de meeste mensen zijn dus rechtshandig. En kunnen dan rechtshandig pakken en kunnen het dan in een mandje gooien. En
veel Chinezen hebben dat ook niet door. Dus die supermarkten die gaan er ook als laatste uit. Maar bijvoorbeeld ook een casino heeft een routing. Als die routing niet goed is, komen de mensen niet, lopen ze weg, verdwalen ze, komen niet meer terug bij de oorsprong. Een bar is bijvoorbeeld heel erg belangrijk bij een casino. Maar je moet aan bepaalde gedragsregels moet je voldoen om zover te komen. Ik begrijp dat er nu wel controles, die gaan beginnen nu speciaal bij de Chinese supermarkets, vooral met chemicals. Alle producten voor auto's, olie, chemicalen, degreaser, die moeten eruit. Ja, dat mag. Want Ja. uiteindelijk, dat tast aan het voedsel toch. En hoe moeten wij toch als klanten, hoe moeten wij omgaan om goed te kunnen kiezen wat wij moeten kopen? Nou ja, weet je, het is die Chinezen, die hebben natuurlijk een hele eigen cultuur. Het geld blijft binnen de familie. Als je een hypotheek wil afsluiten en je krijgt geen bij de CNB, kan je het altijd nog een keer proberen bij de Chinees. En ze werken 30 uur per dag. Dat is het punt. Ja, oké. Ja? En de kinderen werken ook 30 uur per dag mee, die worden niet betaald. Dus ja, het is natuurlijk een groep mensen op zich. Ze hebben met weinig, zijn slank, ze eten vis en wat rijst. Dus veel hebben ze niet nodig. Nee, maar goed, maar ze handelen in alles. En ze kan het zo gek niet bedenken op het eiland, of het is er. Maar daarbij zijn ze natuurlijk net altijd iets te duur. En die Nederlandse supermarkt, dat is echt het superfood. Ja, daar komen volgens mij ook bijna alleen maar Nederlanders, maar ook en de wat rijkere Arubanen. Maar misschien hebben we wel toch een effect nu dat we een beetje goedkopere benzine kunnen kopen. No? Jazeker. Gaan we een beetje meer rijden. Ja, dat is heel belangrijk. Want dat was beperkt. No? Waar ga je naartoe? Naar de stad? Nee, dat is een eentje ver. Ja, maar ik heb de benzine niet ervoor. Nee, dat is waar. Maar ik denk dat het goedkoop wordt. Je moet niet vergeten dat wij met onze Amerikaanse dollar, we zijn gerelateerd aan de Amerikaanse dollar. Ja, toch. En de euro die zakt. Dus Superfood en Albert Heijn, Jumbo, die kopen in Nederland hun producten. Dus het kan niet anders dat die concurrentie doorgaat en ons ten goede keert. En dat geldt ook voor de importeurs op het eiland. Dus ik denk dat het, en er komen ook steeds meer mensen. En ik denk dat er een gezonde concurrentie ontstaan is. Waarbij je een keuze hebt. Je hebt een keuze. Maar Frank, soms lopen we een supermarkt binnen en misschien denken we, ja, het ziet er mooi uit, het ziet heel goed georganiseerd. Moet je een supermarkt op een bepaalde manier gaan inrichten? Jazeker. Wat zijn die regels namelijk? Oh, dat is natuurlijk ongelooflijk dingen. Je moet, Kijk, bijvoorbeeld als je naar Amerika gaat, naar Walmart, ja. kan je elke Walmart binnenlopen en je gaat direct waar je spullen wil. Ja. Dat is precies een kopie van een winkel in een ander deel van het land. Het is de grootste omzetmaker en de grootste winstmaker van Amerika, Dat is Walmart. Het. Maar goed, wil je daarheen? De kwaliteit is natuurlijk niet altijd best. De mensen die je tegenkomt, die zou je eigenlijk in een film moeten schatten. Want die zijn of 250 kilo, of ze hebben vergeten hun band op te pompen. Of ze hebben een onderbroekje wat er boven een bilnaad uitkomt. Ik vind het geen prettige winkel. Maar er zijn natuurlijk restricties verbonden aan zo'n supermarkt. Bijvoorbeeld, een voorbeeld is, alles wat nat is, dus melk, vlees, wat bevroren geweest is, dat hou je in het laatst van de omgangsbaan. Dat doet bijvoorbeeld, een Superfood doet dat heel goed. Een Ling niet, want daar is de vleesafdeling aan het begin. Dus blijft dat vlees te lang liggen in je mandje, waardoor het eventueel wat bacteriën zou kunnen krijgen. Er zijn een aantal dingen die niet goed zijn bij Ling. En, dus je zou eigenlijk bij Ling het eerste het vlees gaan houden? Nee, het laatste. Dat is het laatste. Het laatste, ja. Maar zo hoort het toch? Maar mevrouw Ling was altijd zo vriendelijk, dat die leidde die zaak. Je denkt toch niet dat je ooit 1 zure huzarensalade daar gekregen hebt? Ja, dit is waar. En als het niet goed was, liet ze het eruit halen en ze liet de mensen komen. Ze had overwicht. Zij leidde die zaak. Het was ongelooflijk. En dat is het niet meer. Meneer Van der Twel, die zit ergens in zijn mooie toren ergens. En die kijkt alleen naar zijn omzetcijfers. En dat is heel moeilijk hoor. De Ling & Sons, die deed het met hun hart. Hè. Wat ik het meeste mis van Ling & Sons, en dat zeg ik graag, is die mooie fireworks die we kregen gratis van hun, van die familie Ling. Kregen we dus elk eind van het jaar. Dat mis ik. Ja, maar die Van der Twel is te gierig. Dat krijgen we niet van die gierige Nederlanders. Die Van die Twel is te gierig om te helpen brandgroepen. Ja. En dat is in Bonaire ook al zo, want daar is hij ook helemaal niet populair. Daar heeft hij een filmpje gemaakt met een of andere, een lokaal meisje, die hem heel erg hoog aankijkt, want anders denkt ze dat ze geslagen wordt.
En het is nee, het gaat nog niet goed daar. Ze zullen daar nog wel het een en ander moeten veranderen. Alleen parkeerruimte is er voldoende. In Leen, ja, inderdaad. Ja, er is altijd een precies. parkeerruimte daar, inderdaad. Oké, Frank, we hebben nog een paar seconden. Ik geef je die tijd om te sluiten. Nogmaals, hartelijk bedankt. Leuk. Het was heel leuk, Frank. Ja. Your time. Nou, weet je, jij bent de man die van banden weet. Ja. Dus ik ga op een gegeven moment dat eens controleren. Ik heb het gegoogeld. En dan blijkt dat het helemaal niet zo eenvoudig is. Want je hebt kunstrubber. Je hebt echte rubber, wat uit de rubberplantage komt. Inderdaad. Dan heb je textiel, wat in die band moet. Dat moet met de hand vaak bevestigd worden. Het is een hele complexe markt. Ik heb er eigenlijk, ik denk nou, ik doe een paar bandjes onder de motor. Ik ga naar JR. Maar er komt heel veel meer bij kijken. En ik vind het wel eens leuk om dat nou onderzocht te hebben. En om te kijken in welke prijs-kwaliteit verhouding zich dat nou begeeft. En ja, het wordt ook moeilijk, want de Chinezen, maar ook een prijsmarkt, komen met banden aan. En je moet concurrerend blijven. Dus ik heb wel enorm veel waardering voor hetgene wat je doet. Het is een grote oorlog. Frank, bedankt. Jij ook, bedankt. Todos están acá, danke por estar con nosotros. Nos espera de por entretenimiento con Frank, digo, sempre tem entretenimento. Bom amigo Frank, e em verdade, conosco para compartilhar vários tópicos que vou por de caso aqui informar, maneira mais informar mim mesmo, invitando-vos agora para outro programa de Al Caso Outro Simão. Danke por escutar e mira, e até outro Simão.